Dag beste kijkers, fijn dat u weer kijkt naar Omroep Krijtland. Met daarin Slimmerkunde, Harmonie Sint-Petrus, Truc in der Tiet en De Tovertuin. De heer Severens heeft voor de tweede keer een boekje uitgebracht. Onze verslaggeefster Julie Magiels heeft hem geïnterviewd over dit boek met de toepasselijke naam Slimmerkunde. En meneer Severens, wat is nu slimmerkunde? Slimmerkunde is een methode om zowel leerlingen, ouders als docenten te helpen hun digitale vaardigheden beter te gebruiken. Ja, leerlingen kunnen het inzetten voor hun studie. En docenten en ouders, waar kunnen die het voor inzetten? Nou, het is zo dat ook docenten best wel wat weten over digitale vaardigheden, de meeste docenten. Maar er zijn ook een hele hoop tools die voor hen onbekend zijn en die ze goed kunnen gebruiken bij hun les. En wat de ouders betreft, vroeger vroeg je je zoon of dochter af en nu kun je met hen samen op internet gaan om met die tools die wij beschrijven het huiswerk bijvoorbeeld samen aan te pakken of in ieder geval daarin te ondersteunen. En hoe kunnen leerlingen precies inzetten voor hun studie? Nou, een voorbeeld, proefwerk biologie. Dan kun je aan het begin van een hoofdstuk de belangrijkste termen van het hoofdstuk eens een keer intypen bij bijvoorbeeld YouTube. Nou, en dan zul je zien tot je verbazing dat er een hele hoop filmpjes zijn die over dat onderwerp gaan. Neem bijvoorbeeld bij biologie ademhaling. Nou, ik garandeer je dat er misschien wel 20 filmpjes zijn die jou heel duidelijk laten zien hoe de longblaasjes werken. Als dat een onderdeel van het hoofdstuk is. Maar ook bijvoorbeeld op www.spellingjuf.nl kun je alles leren over werkwoorden. Hè? Dan wordt je uitgelegd op een bepaalde manier. Nou, maar ook als je een presentatie moet houden. We kennen allemaal de PowerPoints. Tot vervelends toe wordt die steeds ingezet bij spreekbeurten. Hè? Iedereen begint al te geven. Want het gaat altijd op dezelfde manier. Maar als je bijvoorbeeld Prezi gebruikt, dan kun je ongelooflijk dynamisch diezelfde spreekbeurt houden. Nou, dan krijg je dan ook waarschijnlijk betere punten voor. Nou, wat heel belangrijk is, er staat een enorme hoeveelheid informatie op internet. Maar hoe ga je die beoordelen? Ook daar krijg je tips in slimmerkunde over. En alles is gekoppeld aan een site, www.slimmerkunde.nl, waarop je dus ziet hoe je die tips in de praktijk kunt uitwerken. Bijna alles met filmpjes. En er staan 23 lessen op, zowel voor ouders als voor leerlingen, als voor docenten, over allerlei dingen die op online te gebeuren staan en die je kunt gebruiken. Bijvoorbeeld, hoe kan ik een blog inzetten in plaats van een werkstuk? Hoe maak ik snel een website? Hoe kan ik photoshoppen? Hoe kan ik nieuws heel snel van internet halen? Hoe kan ik mijn e-mailbox beter inrichten, zodat ik daar niet veel tijd aan kwijt ben? Nou, daar gaat het eerste deel over. En het tweede deel gaat over slimmer leven. Hoe bereik ik met behulp van internet eerder mijn droom? Hoe kan ik dat bereiken wat ik graag wil? En het hele boek, waar is dat te verkrijgen? Nou, dat is uitgegeven bij Mallenberg, maar het is heel makkelijk te verkrijgen via, wat was het nou nog eens een keer, www.slimmerkunde.nl. Daar kun je ook steeds nieuwe berichten zien via Twitter, via Hives, via Facebook. Al die social media worden ingezet om elke dag zeg maar, met nieuwe tips te komen. Maar ons gaat het niet om, de grote verkoop of zo. We willen dat zoveel mogelijk mensen deze kennis gaan opdoen. Dat is eigenlijk de missie geweest van de schrijvers die daarmee begonnen zijn. Wie aan Limburgse cultuur denkt, ziet schutterijen. Dat was ook al zo in 1948, getuigen de beelden die filmer Huub Leufkens maakte van het OLS in Wessem. In deel 4 van Truc in der Tiet zien we dat de schutterijen nog steeds de hoeders zijn van een mooi stuk Limburgse cultuurgeschiedenis.
De Heilandse filmer en fotograaf Huub Leufkens was niet alleen maar gek op de Zuid-Limburgse natuur, hij was ook geïnteresseerd in de tradities. Ja, en als het over Zuid-Limburgse tradities hebt, dan komt ze al gauw uit bij ons schutterijen. Daarom ben ik naar Itteren gegaan naar het Schuttefest en sprak daar met historicus en schutter Luc Wolters. Ja, Itteren vergeet het dorpje aan de Maas. Tegelijkertijd zijn er ook beelden wat Leufkens heeft gemaakt van het OLS in Wessem, ook gelegen aan de Maas. Dat kan geen toeval zijn. Ten slotte hebben we een gesprek met de beschermheer van de Mechelse schutterie Sint Sebastianus, Jo Kokkelkoren. Oh ja, laten we vooral de schuttersfeesten niet vergeten, die in bijna elk dorp van dit aan folklore zo rijke Limburg worden gehouden. Zelfs de dames doen mee aan het prijsschieten. En deze schutterskoningin heeft haar vrouwtje gestaan. En verder wordt er veel gemarcheerd, een potje bier gedronken, de koningen en keizers worden gekeurd, er wordt een dansje gemaakt in de feesttent en ook het befaamde vendelzwaaien wordt niet vergeten. Nou, we hebben dus het OLS van 1948 in Wessem gezien. En ja, qua optocht had dat best nog grote overeenkomsten met wie het nu gaat. Maar er zijn ook met name op de weiland toch wel flink het verschillen te zien ten opzichte van het hedendaagse schutterswezen. Wat was zo speciaal aan dat OLS van 1948 wat Leufkens gefilmd heeft? Ja, ik denk dat ze dat OLS in zijn tijd, moots plaatje, ik weet niet of dat uniek zo bijzonder wordt. Uiteraard, elk OLS had wel een bepaalde eigen invulling. Hè. Bijvoorbeeld in Wessem dat die veerboot te laat kwam en de gouverneur niet op die touw was voor de opening. Dat zijn toch allemaal dingen die ook bijbleven. En ook dat de winst van het zestal niet wordt toegekend, neer had gewonnen en toch mocht hij het huizen organiseren, dat allemaal reglementair nog niet in orde was. Maar speciaal naar de beelden kieks zijn me ook een paar dingen opgevallen die ja, best wel vergeleken kunnen werden en dan ja, toch verschillen laten zien. Enerzijds, dus is een hele stoet van koningsparen langskomen die voor de keuring langs paraderen. Zich heel even melden bij het jurytentje en dan zeggen van welke vereniging dat ze zijn, werd ook druk geschreven. Ja, in dat tentje zit dan een aantal dames, dame van de notaris, de echtgenote van de dokter die daarvoor gevraagd wordt. Dat is ook niet meer. Hè. Dat is nu toch wel een kleine jurycursus voor. Wil ze die normen, en er is ook een normering inmiddels voor geschreven, wil ze die schuttersparen goed kunnen beoordelen. Verzenten ook die koningsparen, die zijn te binnen alsof ze weg zijn gelopen uit de Efteling, hè? Ja, dat is zo. Er zijn er een aantal bij die volledig in uniform zijn, maar er zijn ook erbij waar ze niet gerelateerd aan de uniformering van de vereniging, maar die gewoon ergens gekozen hebben voor een feerieke aankleding. Zoals we de sprookjes zijn weggelopen. En als we naar de kostuums kijken, zeker de Zuid-Limburgse schutterijen, die zijn niet veel veranderd, hè? Nee, kijk, de Zuid-Limburgse schutterijen die hebben al vroeg voor de oorlog al gekozen voor een militaire uniformering. En dus is, maar dat is niet wat Leufkens gefilmd had, dat ook een heleboel andere verenigingen nog door waren, die nog niet in uniform waren, die gewoon het zondagse pak aanhouden met een sjerp en een albane padje op.
En op basis daarvan zien ze wel dat Leufkens dat het mooie beeld te pakken kreeg. Hè? De militaire, geuniformeerde schutterieën, ja, die genieten dan ook op de film De Vuurhang. Dat worden de zuidelijke en daar zien ze aan vast blijven houden. Wie ziet de toekomst er voor het schutterswezen uit? Ja, ik denk in dit trant dat ze de dorpsgemeenschap hecht moeten houden. En dus is wel ook nu al dat verschil dat het bijvoorbeeld in een stad moeilijker is als voor een dorp om het bijeen te houden. Terwijl toch nog dorpsgemeenschappen zich goed bijeenpakken om zo'n verenigingsleven in stand te houden. Ja, dus dikker gezegd, het is de cement van de samenleving. En ik wil kijken dat we genoeg steen houden, maar ook dat we genoeg cement houden om dat bouwwerk overeind te houden. Proficiat sowieso met ik 150 jaar in bestaan. En ook al zijn de vierde schutterie in al haar facetten als een waardevolle Limburgse traditie, voor veel schutters is het gewoon een hobby. Een vorm van vrije tijdsbesteding. Zo wie er tegenwoordig wel meerdere zijn.
Het is natuurlijk, want ze kijken hoe de schutterijen vandaan zijn komen. Hè. Die SS is een groep van lui die dorpen beschermden tegen roversbenden en wat nog meer. Is het langzamerhand zeg maar, een cultuurhistorisch gegeven worden. Daarbij is traditie natuurlijk heel belangrijk. En heel veel schutterijen doen natuurlijk ook die tradities heel goed bewaken. Want dat is natuurlijk eigenlijk ook een van de kerngegevens van zo'n vereniging. Hè. Juist de traditie maakt dat zo'n vereniging ook eigenlijk zeg maar, over de eeuwen heen is blijven bestaan. En daardoor denk ik ook eigenlijk dat die verenigingen eigenlijk die eeuwen hen kunnen verstaan. Want nu heb ik in Nederland een vereniging op die 500, 600 jaar besteedt. Dat is echt uniek. En ik denk dat een van die kerngegevens is die traditie. Moet we dan de traditie in hier houden vanwege de traditie? Nee, dat moet natuurlijk. Het moet eigenlijk een vereniging ook zien als een soort organisch geheel. Hè. Dat moet altijd beweging zien. Hè. En zo'n vereniging moet natuurlijk ook een beetje intertijd staan. En daarin natuurlijk zou ze kunnen zeggen dat ze ook meer beweging mogen zitten. Ben ik bijvoorbeeld schutterfesten nemen, die werden hier vrij traditioneel afgewerkt. Hè. En af en toe had ik het gevoel dat het een speel is wat speelt voor de deelnemers. En dat het publiek toch ergens een beetje, ik wil niet zeggen boete gesloten werd, maar eigenlijk te weinig metkriet van wat ze nou eigenlijk aan doen. Je moet stil blijven staan, je mag zich niet bewegen, blijf je. En mensen bijvoorbeeld één onderdeeltje pakt, de koningen en koninginnen, keizerinnen die trainen uit. Dan komt zo'n jurylid, die beginnen dat te beoordelen, die kijken heel ernstig en er werd kleed opgehoven, even gekeken naar de schoon. Maar gingen wat er misdeed, weet wat zijn ze nou eigenlijk aan het doen? Dus wenn bijvoorbeeld zo'n jurylid en de microfoon hangt zo aan en zo zeggen, nou, dames en heren, dit is de koning en koningin van Mechelen. Stel ik me even voor, bij Sudder. Wie valt de shot Sudder koning worden? En gisteren dan zo weer, ik wil niet zeggen dat ze gaan het interview moest afnemen, dat ze nog niet beoordelen. En dan kan je zien aan de hand van wat ik beoordeel, of die koning en koningin het goed doet. En dan is dat dan betrekt ze het publiek daarin en dan werd dat een totaal andere setting. Wenn ze nu al 500 jaar zich gaan bewijzen, hè, dan zou het wel echt slecht zijn wenn het in onze tijd dus niet zou lukken om die vereniging in stand te houden. Dus dat is ook een verantwoordelijkheid van de samenleving en van de lui die lid zijn van zo'n vereniging. Hè. Het besef van dat ze dus in een vereniging is die al zo lang besteedt, die gedragen is worden door generaties achter elkaar. Wat voor een dorp onnoemelijk veel betekent dat. En wat samen eigenlijk met dat dorp altijd gegroeid is. Ik denk dat het een leuk beeld is en dat had ik al eerder geboekt is, wie dat boom wat er voor aan het huis staat. Er is ooit geplant worden. En wie dat de boom geplant is worden, is ook een hek gezet worden. Wat is gebeurd? Die zijn langzamerhand in gegroeid. Hè? En dat vind ik, dus is het eigenlijk ook een schutterij die zo vergroeid wie met het dorp is, wie eigenlijk dat hek met de boom.
En dan doe ik ze 's morgens het 4 verzorgen. En dan mijn hoofd 10 tot 4 uur. Dan gaan we naar shop. Iedereen nam zijn emmertjes 's morgens met ieder kind houdt 2 emmertjes water. Hè. In de serie Tovertuin, speciaal bedoeld voor onze kleuters, ziet u nu de volgende aflevering getiteld Ella en haar nieuwe schoenen. Wie heeft er nieuwe schoenen aan? Jij? Eens kijken. Oh, mooie. En wie nog? Ook fijne laarzen. Ik ook. Maar ik heb ze niet aan. En je hebt ze niet aan. Goed zo. Vandaag ga ik iets vertellen over Ella. En Ella die krijgt ook nieuwe schoenen. Want de oude schoenen waren niet mooi meer. Ja? De oude schoenen van Ella zijn niet mooi meer. Ze mag nieuwe. En ze weet al precies welke ze wil. Die, zegt ze tegen haar mama. Dat is het laatste paar, zegt de juffrouw. Welke maat moet het zijn? Mama zegt de maat. Dan zijn ze te klein, zegt de juffrouw. Dat is jammer. Ella gelooft er niets van. Ik wil die en ik wil anders geen schoenen hebben. De juffrouw gaat de schoenen pakken. Ella trekt ze aan. Ze zitten goed. Kijk maar, mama. Mama gelooft er niets van. Ja, ze vallen groot, zegt de juffrouw. Misschien toch wel goed. Mama laat steeds weer andere schoenen halen. Bij elk paar zegt Ella, nee, ik wil die. Mama wordt boos. De juffrouw is al boos. Ella krijgt de schoenen dan maar. Ze mag ze zelf dragen in een grote doos. Als ze gaan eten, staan de schoenen naast haar bord. Moet eens kijken, op de tafel. Gek hè? Als ze gaat slapen, staan de schoenen waar? Waar? Op het bed. Op het bed, goed zo, op haar kussen. Als ze wakker wordt, trekt ze eerst haar schoenen aan. Mooi. Dan gaat ze naar oma en die woont in Rotterdam. Want oma die is jarig. Bij de bus voelt Ella haar grote teen. Ai, die doet een klein beetje pijn. Bij de trein voelt Ella haar kleine teen een beetje erg. In de trein doet Ella de schoenen een beetje uit. In Rotterdam, waar oma woont, moeten ze heel ver lopen. Op de stoep bij oma voelt Ella al haar tenen. En dat zijn er hoeveel? 10, goed zo. Overal doet het pijn. Wat een prachtige schoenen, zegt oma. Die zijn zeker nieuw. Maar Ella durft de schoenen niet uit te doen. Alleen in de wc, met het haakje op de deur. Weet je wat ze gaat doen? Ze gaat in de wc staan en trekt dan door. Dan worden de voeten een beetje koud. Oh, wat is dat lekker. Maar dan moeten de schoenen weer aan en dat is erg. En het allerergste komt nog. Ze moet ook nog terug naar huis. Lopen doet pijn, niet lopen doet ook pijn. Thuis in de gang kan Ella niet meer. Ze begint heel hard te huilen. Au, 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 au. Mama schrikt ervan. Kind toch, wat is er met je aan de hand? Heb je hoofdpijn? Of doet je buikpijn of je keel? Nee, zegt Ella, het zijn mijn schoenen. Dan ziet mama die arme rode tenen en de hielen. Mama moet er zelf van huilen. Zo zielig en zo zonde van het geld. Ella krijgt gauw een voetenbadje. Zie je het? Lief van die mama, hè? De nieuwe schoenen gaan boven in de kast. Voor als Ella misschien nog een zusje krijgt
of een nichtje, of later zelf een kind. En om af en toe naar te kijken, omdat ze zo mooi zijn. Mama mag ze niet verkopen. De oude schoenen van Ella zijn niet mooi meer, maar ze kan er wel op lopen, want ze zitten. En over een tijdje mag Ella nieuwe. Ze weet al welke ze wil. Ze wil toch... Wat denk je? Wat voor schoenen wil ze? Welke kleur? Rode. Rode, goed zo. Wat vind je van die Ella? Vind je die verstandig? Niet echt. En waarom niet? Omdat ze de schoenen wil en ze doen toch pijn. En ze doen toch pijn, hè? Dus als jullie schoenen gaan kopen, goed uitkijken, hè? Ja? Ja. Goed zo. Prima. Dat waren de items voor deze aflevering. Hopelijk heeft u weer met plezier gekeken, zodat u ook een volgende keer weer afstemt op Omroep Krijtland. Dag!